Welkom bij Netgear en leuk dat je kijkt. In deze aflevering van Netgear Tips en Tricks gaan we het hebben over de vraag: wat is DNS en hoe stel ik dit in op mijn Netgear switch? Deze aflevering is eigenlijk ter voorbereiding van mijn video van volgende week, waar ik een vraag ga behandelen over het instellen van de tijd op een Netgear switch. Ik zal je eerst even laten zien wat ik in deze video met je ga bespreken. In deze video ga ik je wat inzichten geven over DNS, aangevuld met waarom het handig is om een DNS-server op je switch in te stellen en waar je het beste rekening mee kunt houden. Tegen het eind van deze video laat ik je zien waar je de DNS-instellingen kunt maken op onze smart en managed switches. DNS staat voor Domain Name System. DNS maakt het ons mogelijk om middels een makkelijk te onthouden naam, bijvoorbeeld www.netgear.nl, een gewenst IP-nummer te bereiken. Want het is nu eenmaal gemakkelijker om een logische naam te onthouden dan een IP-nummer. Zo zie je hier het IPv4-nummer van onze Netgear NL-site. Als het om een paar IP-nummers gaat, is dit nog enigszins te onthouden. Maar als je erg veel IP-adressen of nog lastiger IPv6-adressen moet onthouden, dan is dit voor de meeste mensen niet meer te doen. Of je moet een fotografisch geheugen hebben. Laten we eerst eens kijken hoe DNS werkt. Als je www.netgear.nl in je browser invoert en je systeem kent het bijbehorende IP-nummer nog niet, dan start er een zogeheten resolving proces. Dit resolving proces begint bij de DNS root server. De root server weet waar alle top-level domain name servers te vinden zijn. Top-level domain name servers zijn bijvoorbeeld de servers die verantwoordelijk zijn voor respectievelijk de COM, BE en NL domeinen. Omdat mijn aanvraag www.netgear.nl eindigt op het .nl, stuurt de DNS root server deze aanvraag door naar de top-level domain server van NL. De TLD name server stuurt de vraag weer door naar een DNS-provider die Netgear.nl vertegenwoordigt. En de betreffende Netgear NL nameserver weet het IP-adres van Netgear.nl en stuurt het IP-adres door naar jouw client en vervolgens krijg je onze site www.netgear.nl op je scherm te zien. Nadat je systeem het IP-nummer ontvangen heeft, wordt het IP-nummer tijdelijk bewaard in de DNS-cache, zodat er bij hergebruik van www.netgear.nl niet steeds opnieuw naar het IP-nummer gezocht hoeft te worden. De DNS-cache is een tabel in het geheugen van je computer. Nog even de laatste begrippen. DNS root server is de allerhoogste server in de DNS-hiërarchie en kent alle TLD-servers. TLD-server staat voor Top-Level Domain DNS-servers. Deze dragen zorg voor het betreffende domein. Een domein kun je zien als een gebied, bijvoorbeeld .com of .be of .nl. Nu je iets meer weet over de basis van DNS, kunnen we doorgaan naar het volgende onderwerp, namelijk: waarom zou je een DNS-server op een switch willen configureren? Het configureren van een DNS-server op een switch maakt het jou eenvoudiger om onderzoek en diagnose te doen op een switch. Zo kan je op de console van de Netgear Managed Switch eenvoudig diagnose doen via de command line interface en heeft de Netgear Smart Switch een aantal tools in het menu voor diagnostics, waarbij DNS name resolving ook nodig is. Een ander voorbeeld is de tijdinstelling van een switch, waarbij we via de DNS-server een tijdserver kunnen instellen, zodat de tijddatum in de logfiles ook op de juiste manier weergegeven kan worden. Maar dat is iets wat we volgende week gaan behandelen. Als je een DSP-server in je netwerk hebt en je hebt een nieuwe switch uitgepakt en aangesloten op je netwerk, dan zal deze naast het IP-adres en een default gateway ook het IP-adres van jouw DNS-server krijgen. In veel gevallen is dit het DNS-cache-mechanisme van je router firewall. Op deze manier zorgen wij ervoor dat er automatisch een DNS-server in je switch geconfigureerd is. Zeker voor het geval er nog geen DSP-server of als je switch een handmatig IP-nummer gaat geven, dan is mijn advies om de DNS-instellingen te controleren en aan te passen en ook een extra DNS-server op te geven. Hiervoor zal ik je een paar in het algemeen veelgebruikte DNS-servers laten zien. De eerste twee DNS-providers hebben de privacy hoog in het vaandel staan en de derde provider is een veelgebruikt, dus die mag ik uiteraard niet overslaan. De eerste is IP Cloudflare, IP-nummer 1.1.1.1. Cloudflare is de grootste DNS-provider ter wereld en staat buiten hoge performance ook goed bekend om zijn DDoS-protectie. Een distributed denial of service aanval, ook wel DDoS genoemd, is een cyberaanval waarbij ontzettend veel verkeer naar computers, computernetwerken of servers wordt verstuurd, waardoor deze onbruikbaar worden. Cloudflare belooft sterk rekening te houden met de privacy van gebruikers en de praktijk leert dat ze zich tot op heden aan deze belofte hebben gehouden.
Meer informatie kan je vinden op https://1.1.1.1. Het tweede is DNSWatch. Deze DNS-service, afkomstig van onze oosterburen, is razendsnel, superstabiel en ondersteunt IPv4 en IPv6. De servers van DNSWatch zijn beveiligd met DNSSEC en ze houden vanwege de privacy geen log of geschiedenis van je DNS-gebruik bij. DNS voorziet de DNS-informatie van een digitale handtekening, zodat de client kan controleren of de inhoud authentiek is. Hiermee zorgt DNSWatch dat DNS-spoofing vanuit hun kant wordt voorkomen. Kijk zeker eens op https://DNSWatch, want wellicht kan dit een goede keuze zijn in verband met de GDPR. En de derde is Google Public DNS. Google, wie kent ze niet, heeft ook zelf een DNS-service. Het grootste pluspunt van Google Public DNS is eigenlijk voor webdevelopers en applicatieontwikkelaars. Meestal willen deze specialisten, nadat er een DNS-record is aangemaakt of aangepast, meteen controleren of een DNS-update werkt. Ook een belangrijke instelling is de optie van een secondary, oftewel alternatieve DNS-server. Mijn advies is om op deze positie altijd een tweede DNS-server van een andere instantie op te geven. Het voordeel is dat als de primaire DNS-server geen respons geeft, dat je switch de aanvraag gaat doen bij de tweede door jou ingevulde alternatieve DNS-server en op deze manier krijg je een redundante DNS-oplossing. Laten we eens kijken naar de DNS-instellingen bij de Netgear Smart Switches. Voordeel is de structuur van de webinterface van de managed switches gelijk is aan die van de smart switches. Zodoende is de configuratie van de webinterface hetzelfde voor beide switchcategorieën. Laten we eens een kijkje nemen in de menustructuur van een smart switch. Hiervoor log ik even in op een switch. Ik geef nu even mijn wachtwoord in. Don't save. Ik krijg een melding dat de switch niet in Inside staat. Ik kan hier klikken Don't remind me again. Of als ik de melding de volgende keer wil hebben, klik ik gewoon op OK. Vervolgens kan ik naar de DNS settings. Hier zie je dat de DNS die hij gekregen heeft uit mijn DSP-server komt. En dat is mijn router op 192.168.2.254. Ik kan hier nog eventueel een extra DNS-server voor de redundantie invoeren. 1.1.1.1. Ik klik add. En vervolgens heb ik hier keurig netjes een tweede DNS-server opgegeven staan. Hij zal dus nu in eerste instantie met preference 0 gaan zoeken op 1.1.1.1. Lukt dat niet, dan gaat hij in mijn router kijken. Tot zover weer deze demo. Wat kunnen we nog meer vertellen over managed switches? Ook deze switches zullen als je ze aansluit een IP-nummer en een DNS-server vanuit de DSP-server uit krijgen. Maar naast de webinterface kan je een DNS-server vanuit de commandlijn opgeven en testen. Ook troubleshooting commando's kunnen vanuit de CLI opgegeven worden. Kort samengevat, het instellen van een DNS-server op een switch maakt het opsporen van eventuele problemen eenvoudiger. Dit komt omdat sommige belangrijke troubleshooting tools internet gerelateerd zijn. Om van dit soort troubleshooting tools gebruik te kunnen maken, heeft de switch zelf ook toegang tot het internet nodig. In enkele gevallen kan het zijn dat je de provider externe DNS-servers blokkeert. In dat geval kan je slechts alleen gebruik maken van de door hun aangegeven DNS-servers. Bij grotere omgevingen kan het zijn dat ze een lokale DNS-server hebben draaien. Als deze juist geconfigureerd is, dan is het geen probleem om deze server te gebruiken in je switchconfiguratie. In enkele gevallen kan het voorkomen dat je te maken krijgt met een omgeving die totaal geïsoleerd is van het internet. Bijvoorbeeld onderzoeksomgevingen met patenten en of bedrijfsgeheimen. Kom je zo'n besloten IT-omgeving tegen en heeft deze een eigen DNS-server, dan kan je deze uiteraard ook gebruiken. Tot hier mijn introductie over het onderwerp DNS in combinatie met Netgear switches. Ten slotte heb ik nog een paar tips op een rijtje gezet en heb ik een speciaal verzoek aan jou. Heb je suggesties voor een nieuwe blog, vlog of webinar? Laat het mij gerust weten. Met deze input gaan we weer aan de slag voor een nieuwe op jou gerichte content. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde priestersvragen ook bij mij terecht. Stuur me gerust een e-mail. Voor het verkrijgen van afsales support kan je terecht bij ons L2 supportteam in Ierland. Hier zijn voldoende Nederlands en Franstalige afsales support engineers aanwezig om je verder op weg te helpen.
Heb je commerciële vragen, dan kun je uiteraard terecht bij je vaste contactpersoon bij Netgear. Heb je deze niet, neem de contact met ons op via een e-mail naar be.of nl.rapidresponse@netgear.com. We zien je vragen graag tegemoet. Ben je op zoek naar nog meer achtergronden? Neem dan eens een kijkje op onze site innovatie.netgear.nl. Op deze site vind je veel achtergrondinformatie zoals onze blogs en vlogs en kan je de nieuw aangekondigde webinars terugvinden. Ook staan de opnamen van voorgaande webinars en deze tips en tricks keurig in een overzicht, zodat je niets hoeft te missen. Daarnaast is er een sectie met de laatste verkoopacties, zodat je aan de commerciële kant ook snel uit de voeten kunt. Heb je wat aan deze video gehad? Druk dan zeker even op de like-button. En abonneren mag natuurlijk ook. Klik dan ook nog even op de bel, want dan weet je precies wanneer we een nieuwe video hebben gepost. Bedankt voor je interesse en tot de volgende week.